Ja, na 6 jaar van deze grote Limburgse band, het wil weer eens tijd voor een nieuw album. Hun 17e draagt de opvallende titel Geel Rowan Herzen. Jacques, welkom. Welkom. 17e al en de titel is heel eenvoudig geel. Ja. Met een reden. Ja, wil je lange verhaal of het korte verhaal? De korte graag, korte versie. Nou, we hadden een theatertour. En dan hadden we een moment, dan speelden we een liedje De Geluksknikker. En dan gaven we iemand uit het publiek een geluksknikker. En dat was in dit geval was er een gele, was puur toeval, aan een meisje. Die bleek heel ernstig ziek te zijn. Dat wisten we niet. Dat vertelden ze later, dus die dacht dat het helemaal bedacht was. Dus die kreeg die knikker en die was heel blij. We hebben een beetje gemaild naar elkaar. Sylvia heet ze en ze had met elke behandeling die gele knikker in de hand geklept. Dus toen werd mijn wereld zeg maar geel. En ik zag alleen maar voortaan gele etalagepoppen en gele kliko's hier buiten de deur. Ineens krijg je een betrekkingswaanzin en alles wordt dan geel ineens. Ja. En dan is de titel gewoon eenvoudig geel. En dan is dat het, en het nummer heet ook de uitkomst. En het liedje wat we spelen is ook geel. Rowan Herzen! Geluk, ik kreeg maar geen genoeg. In elk schilderij het geel van Van Gogh. Oh, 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 oh. Plastic eend hier in het bak. De leekjes van de stad. Als ik straks bestel. Zie de vlammen in het vuur, de gouden groep, die doet de rest. Er is een licht hier op de deur, er is nog nooit zo geel geweest. De jonge kiers, de zomerhoning, vitamine C, de kroon van de koning. De deur van het ei, de harde toren, de mais op het land, de haan op de toren. Geel is het geluid van een kanariepietje. Geel, het is de geur van een versgebakken frietje.